Er binnen 4 plakken in Friesland die ten opknapbeurt verzeeën. Maar het Frieske keer pakt er maar één aan. Stem mij en bepaal welke plak die opknapbeurt wint. In een hele betierde meid, dat is blij maar net onder de berm zit, dan bloeit het je prachtig. Er zijn heel soort verschillende planten die ze destijds hierheen hebben gehad. Dat is wel een van de grootste waarden die het park had. Het is voor mij ook om de mensen te vertellen wat uw voorouders hier alle gedaan hebben om het te bereiken zodat het er goed heen leidt. De mensen hebben geen flauw idee hoe een eendenkooi eruit ziet en waar hij verdiende. En het idee van dat hier in 1750 de kost mee verdiend werd. Dit plekje is gewoon uniek, gewoon de hele natuur eromheen. De vogels die hier altijd breeden en reeën en alles vliegt hier aan. Ik denk als er iemand in Friesland die weet of we zo'n mooi plekje hier hebben. Dus jouw 10 stem.